De zee likt tongen aan de harde tafelpoot, die zich in zand verzucht van al het open bloot van rood gesmoorde hammen, druipend oesternat uit wijd gesperde schelp, het knisperende blad van groen onjarig spruiten, kuit en hom, het wild gebraad aan spies geregen, speenvarken dat gilt en lekkend wentelt in het likken van het vuur, gebarste perziken met huidjes glad en puur, citroenen die zich langzaam krullen uit hun schil terwijl de avond valt, het schaamteloos gelil van rillend reuzelvet op afgekloven bouten, een roze borststuk eigenhandig ingezouten met meerschuim, venuskokkels, harde schorseneren met blote tanden afgeraspt, gewelde peren, meloenen, groter dan meloenen voor het grijpen, vol rijpe pruimen, druifjes die nog moeten rijpen, framboosjes uit het bos en appels met een blos die giechelen en gisten in de calvados die in geheime kelders rijpt. De wijn, zo oud dat stroperige benen lekken in het goud van kaarslicht in het glas dat walst op handen. Geur van rotting en gevallen vruchten, een odeur van heimwee naar verlangen, een bouquet van aarde die hunkert naar de krentjes van de ranke gaarde, in kristallijne volkeling op het damast, als zij de lakens op de tafel opgetast. Terwijl de zee, een lauwe bries, kreunt door de vacht van rillend gras, dat eindelijk de nacht verwacht van voeten rinkelend van koper langs de halmen, die als een goede minnaar even zullen talmen met vingertoppen op de dunne wind. En bijen hun zoete honing zoemen op de bronzen dijen die maanlicht knevelen als hongerige bruid. Een eland bronst, een pauw rekt al zijn veren uit. Geluid van kikkers als scabreuze poëzie voor slettende libellen, schorre harmonie van fel jaloerse veren, omgevriemeld zand, getrommel van makaken, bongo's op het strand, die klotsen als het diepe klotsen van de zee. Het klotsen van de zee klotst met het klotsen mee. Pandero's met hun strakke vel, een berimbau die op zijn snaar jankt als een tergend slanke vrouw. De samba billen trillen op het hete zand. Het lied gaat rond, de avond gaat van hand tot hand. Het vuur laait op, de vonken spatten van de ogen. Op zoute lippen worden lippen voorgelogen, met blik van trage wimpers die de aarde splijten. Op zweepmuziek zijn dromen gauw twee harde feiten die voor het grijpen prangen. Strakke koperlijven met kokos ingevet, het zand en uur gaan drijven op bonzend zweet, getrommel op de dove trom die bonkt, wie nu niets doet, die doet het er recht om. Zout knapt van hete dijen, voetwerk gezelt zand, met bekkens om de enkels op het zachte strand. De afdruk van wat was wordt al maar omgewoeld, wat blinde nacht niet ziet, wordt vannacht blind gevoeld. En vuurwerk spat uiteen in 100.000 sterren voor hongerige ogen die eenparig merren. Vulkanen spuwen, geizers spuiten, bliksem sist. Geweten is gewist, de tijd beslist. Gegrist uit het moment, verwaaid als schaarse kledingstukken, verweest over het strand, vol hete komt afdrukken. Het spattend witte schuim van golven, zand stuift op, champagne knalt, het stuifmeel barst uit volle knop, het koper ketst op koper als een bekkenslag, bazuinen blazen uit als op de jongste dag. Intussen deint de deining.
van de zilte zee. En al die tijd het deinen van de zee.